Hallo, welkom bij Ghost Hunter Rotgrun. Ik ben vandaag aan de slag geweest met mijn portalbox. Ik heb er wat aanpassingen aan gedaan. Zo heb ik de oude Reverb module verwijderd en een nieuw apparaat voor in de plaats gemonteerd. De Aurora lamp verwijderd en de Tesla plasma light weer terug geplaatst. Die zat er eerder ook al in. Reageert op geluid. Zo ben ik aan de zijkant bezig geweest met de knoppen. Ik kan nu overschakelen naar externe ingang. En ik kan de radioscan module dus nu uitschakelen, apart uitschakelen, om batterijen te besparen. Zo kan ik dus nu apparatuur aansluiten, zoals mijn spiritboxen of andere dingen, zoals bijvoorbeeld in dit geval mijn voice recorder. En die nieuwe module die ingebouwd is, dat is een sound effect module. Deze module heeft 100 verschillende sound effects. En die verschillende sound effects die gaan in groepjes van 10. Ik zal je een paar dingen laten horen. Even kijken. Ja, hij staat op radiomodule. Je hoort het. Ja, lijkt op een grote hal. Hoe verder je draait, hoe verder dat die gaat in het galmen, zeg maar. Kijk, het lijkt op een grote hal. Dan heb je de groep van 10 tot 20. Daar zit ook een galm in. Maar nu hoor je dat die veel korter is. Dus het lijkt op een kleine ruimte. De keuze van het effect maak je door het draaien van de knop. En dan blijft hij even knippen. En dan druk je hem in en dan selecteer je hem, zeg maar. Dan kom je in de groep van 30, waarin de stemvervorming zit. En ik weet niet of dit effect heeft op mijn radioschinnen. Ja. Ik kan het ook horen laten aan de hand van de voice recorder. Waarop ik een opname heb staan van Simon Kamichel. Dan ga ik even een stukje terug. Even kijken hoor. Ja. Iedere dag staat u voor de deur en daarom kunnen jullie deze keer niet heen om mijn katten. Ze vegeteren nog altijd voort, oud en ten dagen zat. Omdat ze het geheel niet waarvoor zijn, heeft altijd onder een gezeten in deze hoek. Maar als een zaak door... Kijk, het klinkt als dat het achteruit gespeeld wordt. En dan heb je nog... Ja, het is eigenlijk een beetje vreemde vrede waarom ik u opbel. En ik weet eerlijk gezegd niet goed hoe ik moet beginnen. de space geluiden een beetje. Als ik enige aan volzin aan. Het klinkt een beetje alsof je in een put zit te praten.
te roepen, zeg maar. Dan kom je bij de echo. Wat ik daaraan moet doen en daarom had ik uw hulp willen inroepen. Ja, begrijp me goed, ik bedoel alleen, u hebt kater nietwaar. En nu had ik gedacht, als die kater nu eens een lang weekend, ze viel weer stil. De materie was ook zo delicaat. Eigenlijk zijn ze pure herkennissen van mij ook wel allemaal. Eens kijken of het effect heeft op radioscanner. Deze echo's die lopen wel wat langer door dan de vorige reverb module. Dus je hebt betere kans om de stemmen wat langer te horen, wat vaker te horen. Nou, dan heb je de groep van 60 met de space geluiden. Eens kijken of dat ook functioneert op de... Worstelt met problemen. De grote aandacht die in ons huis naar mijn kleinzoon uitgaat, vult haar met een... Je hoort ook al enigszins een beetje stemvervorming. Jaloezie. Die zij uit... Dat krijg je in de groep 70. Inherentische manier wat ze te krijgen en te buiten. Dit een bloederige wonden ontstaan in haar hals, die dan door mijn vrouw met zalfjes en poedertjes... Kijk, dan begint hij al te vormen. Om die verzorging doet ze het. Dat laat ik me niet uit het hoofd praten. Ze kreunt erbij van verrukking. Dierendag staat weer voor de deur en daarom kunnen u en ik deze keer niet heen om mijn katten. En dan krijg je een zware stem. Het woord oud en daarna gezat. Omdat ze in het geheel niet dartel meer zijn, heb ik Donkere lange stem. tijd over hen gezwegen. En nog donkerder. Dan heb je de serie van 80, waar de galm weer in terugkomt. En dan een beetje met de space effecten. En dan nog de laatste groep, 90 tot en met 99. Waarin je echt een beetje alle groepen de stukjes bij elkaar hebt. Aan geluideffecten. Stemvervorming zit er ook bij in. Ik kan het nog horen laten aan de hand van de voice recorder. Ook wel een leuk effect. Oké, dus aanpassingen, Tesla weer terug, nieuwe geluideffectmodule erin en aanpassingen voor externe apparatuur zoals de voice recorder en spiritboxen etc. Dat was het, dankjewel voor het kijken, graag tot de volgende keer, bye bye.